Ik ben Nienke Buis en ik woon hier in Groeden en ik ben mede-organisator van het kerstcomité voor deze kerstfair. En we staan hier in de kerk in Groeden, waar de kerstfair is. En ik zie hier ook dat er kleding verkocht wordt, dat er kraampjes staan. Wat is er hier allemaal te vinden? Ja, we hebben inderdaad een tweedehands kledingmarkt georganiseerd dit jaar. Die is bedoeld voor het Leger des Heils. We hebben de afgelopen maanden zijn we volop bezig geweest om kleding in te zamelen. En daar is goed gehoor aan gegeven. En nu hebben we een prachtige kledingmarkt hier. En de opbrengst daarvan gaat naar het Leger des Heils. Dat is een van de 2 goede doelen dit jaar. En het tweede goede doel, wat is dat? Het tweede goede doel is bedoeld, de opbrengst gaat naar het onderhoud van het gebouw hier. Het is een mooi cultureel erfgoed eigenlijk en dat moet natuurlijk ook goed onderhouden worden en daar zijn altijd centjes voor nodig. Dus daar gaat ook een deel heen. Het feestje was gisteravond al begonnen? Ja, dat klopt. Het is hier geopend door wethouder meneer Ploegaert die de boel heeft geopend doordat de verlichting hier aanging in de kerk. En de kleine kindjes hebben een lampionnenoptocht gehouden door het dorp om de donkere dagen licht te geven. En wat gaat er hier nou nog gebeuren? Nou, vandaag is het doorlopend stand, dus echt de markt waarbij je van allerlei leuke dingen kan vinden en kopen. En vanmiddag is er nog een muzikaal optreden van Ries de Vuijs. En vanavond sluiten we af met een gezamenlijke maaltijd voor 100 mensen. Echt een dorpsmaaltijd van Groeden, waarbij we dit jaar Marokkaans gaan eten. Oké, klinkt hartstikke leuk. Nog veel succes. Dankjewel. Dag dames. Wat vinden jullie van de kerstfair? Leuk. Kennen jullie Kikker TV? Ja, mijn vader werkt daar. Martin. Oh, dan komen jullie nou ook op Kikker TV. Ik ken dat niet. Hebben jullie al iets gekocht op de markt? Ja, een klein sterretje. Nee, ik heb nog niks gekocht. Ik ook niet. Gewoon een beetje rondkijken? Ja. Ja. Oké, nog veel plezier.